Hallo Jelle, zelfde mensen. Hallo Jelle. Was wat, het gaat goed met Jelle. Ook eens op vandaag video gaan we niet, ik ga maar liever van de sessie op bij gaan waarderen en ja, zo. Dat is wel net appreciation video. So, oh my goodness. Ik wil net zeggen, ik waardeer Melissa zo baie. Zij doen zo baie voor mij. Zij doen zo baie voor mij in like, ik waardeer dat ding. Ik waardeer dat. Soms zie je les als die oors ik praat van mezelf. Soms is dat dingen wat ik like. Dus en dan is Melissa daar om ik nou bijvoorbeeld, ik is nu eens 30 en dan is zij daar om mij 70% te wees. Dan is zij daar om mij 70% te wees. En soms als zij niet kan 70 is zij, dan is ik daar 70 voor haar. Ja, maar ik waardeer heel bij Ben. Ja. Waarom Johan? Ja? Ja. Maar ja, like, ze is altijd daar wanneer ik haar nodig heb. Ik kan altijd de wachtknopje drukken. Ik kan altijd de wachtknopje drukken. Wanneer ik haar nodig heb. En ze zal daar wezen. Ik zal altijd de dag wat ik gaan om daar te wezen voor mij. So, ik appreciate jou baby. Ja. Wat zie je? Ik appreciate jou. Vera. Ik zeg veel, ik appreciate jou. Panggil lagi soms gezien dat was als ik de was. Dacht dat het als ik toen was. Altijd. Altijd.